Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een advies is van de SER. Het minimumloon moet weer omhoog. Dat is een advies van de Sociaal-Economische Raad. Die hebben dat gegeven aan minister Charetti America Francisca van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn. Het gaat om de geplande aanpassing van het minimumloon per 1 januari volgend jaar. Dat moet, volgens de SER, als het advies wordt aangenomen natuurlijk, stijgen met 1,8%. En dat betekent dat het minimumloon per 1 januari volgend jaar dan 11,93 zal zijn in plaats van 11,73. En dat komt neer op een maandbedrag van 2066 gulden. Onderzoek naar beschuldigingen corruptie, daar schrijft de Extra vandaag over. We hebben natuurlijk die vragen gehad die er werden gesteld naar aanleiding van het uitgelekte ruzie tussen toenmalige minister van Financiën en het hoofd van de ontvanger. Daarop zijn vragen gesteld en premier Pik Pissas heeft hier antwoord op gegeven. Volgens hem zijn de beschuldigingen van corruptie die uit de opname naar voren komen het meest relevant. Hij geeft aan dat de beschuldigingen tussen beide personen die bij de discussie betrokken waren, zijn voortgelegd aan een strafrechtelijk onderzoek door de Landsrecherche en het RST. De premier benadrukt dat hij vooraf geen kennis had van het naar buiten komen van ernstige corruptiebeschuldigingen. Op de vraag wat er zal gebeuren indien blijkt dat er geen bewijs is voor beschuldigingen van Sylvania richtte de ontvanger, antwoordt Pissas dat de regering in dat geval de noodzakelijke beslissingen zal nemen. Huis in Calle Hematita beschoten. Dat gebeurde in de nacht van zondag op maandag. De bewoner merkte wat op, hoorde schoten, ging toen kijken en zag dat een van de ruiten kapot was gegaan. De politie kwam, die hebben verder onderzoek gedaan. Ook een auto die voor het huis stond, die was beschoten en daar was ook een van de ruiten gesneuveld. De man zegt zelf niet te weten wie het gedaan kan hebben. Er is onderzoek gedaan en de rechercheurs die zoeken nu naar de daders. Voetbalshop.nl en Adidas, partners van FFK. Dat heeft de Curaçaose Voetbalbond vanochtend bekendgemaakt. Voetbalshop.nl is benoemd tot officiële partner voor uniformen en merchandise voor de komende jaren. Voetbalshop.nl en voetbalshop.be maken deel uit van de Badge Groep en dat is het grootste voetbalbedrijf binnen de Benelux. En de voorzitter van de FFK, Gilbert Martina, is heel blij met deze partner voor de uniformen en merchandise. Net zo ook zal ze blij zijn dat Adidas de sponsor is. Dat geeft aan dat op die manier er weer veel positieve aandacht is voor de Curaçaose voetbalselectie. Werknemers CRU behouden baan. Dat zei minister-president Pik Pissas op vragen van parlementariër Suzy Media Reumer. Hij heeft aangegeven dat de directie van Toebaï's Crew laat weten dat er geen intentie bestaat om het personeelsbestand binnen de CRU-diensten te verminderen. Geen van de 260 werknemers van CRU heeft zijn baan verloren, zo zei Pissas. En het is ook niet de bedoeling dat ze dat op korte termijn zullen gaan verliezen. Materiaal van Rasta Bals vernieuwd. Het is een man die hard werkt, dag in dag uit, bij dit kruispunt van Biesheuvel. Heel veel mensen die daar langs rijden, die kennen hem. Het is een bekend gezicht. Hij verkoopt spullen op straat en dat doet hij zoals gezegd door weer en wind en vooral in de brandende zon. Maar in de nacht van zondag op maandag hebben onbekenden zijn kar met een auto aangereden. Zijn kar waarmee hij spullen verkoopt. Daar heeft de politie verzocht ter plaatse te komen om de situatie vast te leggen. En zegt dat hij het betreurt dat hij elke dag opnieuw vroeg opstaat en hard in de zon werkt om brood op de plank te brengen voor zijn familie. Terwijl onbekenden vandalisme plegen aan zijn werkmateriaal. Rasta Bals doet een dringende oproep aan iedereen die iets heeft gezien om informatie aan de politie te geven. Aandacht voor 13 lokale helden. In Otrobanda is een prachtige muurschildering te zien en die staat binnenkort weer extra in het zonnetje. Want het herdenkingscomité Slavernijverleden onthulde afgelopen zondag de tweede fase van de muurschildering Tula Denkada Undinos. Dat staat voor Tula in ons allen.
kunstwerk van Gerrit Marchena wordt al vaak bekeken, maar er is nu een tweede fase geweest, openbaard. Die is nu voor iedereen zichtbaar, waarop behalve Tula 13 andere Curaçaose helden op hun eigen manier zijn afgedrukt. En dat zijn allemaal mensen die ook op hun eigen manier een bijdrage hebben geleverd aan de ontwikkeling en emancipatie van de gemeenschap. Het is een mooie muurschildering en het laat ook zien wat een prachtige geschiedenis het eiland heeft. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo terug. Você que douche, ora botin e liberdade de determinar bo futuro. Na momento que você sentir claro para comprar casa, é profissional na Banco de Caribe te oferece guia sem igual. Sala espacioso, cozinha bom equipa, curral grande turnoflor e piscina para baixo calor. Esse é o poder de por escolher consciente e sem limite. Hopi douche. Traga você via WhatsApp na 432-3000. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Con tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigidaire, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra tu día, subir de website www.extra.cw y participar para Bota de Suerte! We beginnen op Saba. Daar was afgelopen weekend een clean-up met een grote strandopruimactie. Er waren mensen die werken voor aannemer Ballas Nedam. Die hebben heel veel afval verzameld en dat is ook weggebracht. Het zaten grote zakken afval, maar er waren bijvoorbeeld ook beschadigde boeien, gascilinders, duikflessen en een watertank van glasvezel, allemaal opgeruimd. Gebeurt, u weet het allemaal, de oceanen zijn vervuild. En ook op het kleine, mooie idyllische Saba moet het natuurlijk schoon worden gehouden. En dat gebeurde door deze werknemers. Mooi werk. Dan gaan we naar de BES-eilanden in het algemeen, want er zijn maximumtarieven voor stroom en water vastgesteld. De Autoriteit Consument en Markt heeft de maximumtarieven voor elektriciteit en drinkwater op Bonaire, Saba en Sint-Eustatius voor volgend jaar vastgesteld. De commissie doet dit jaarlijks en let er daarbij op dat afnemers niet te veel betalen en dat de elektriciteits- en drinkwaterbedrijven voldoende financiële ruimte hebben voor investeringen. Nu zijn er voor het eerst prikkels in de tarieven opgenomen om te zorgen dat de producenten duurzamer gaan werken en meer duurzame elektriciteit gaan aanbieden. We blijven nog even bij dit onderwerp, want het Openbaar Lichaam op Bonaire heeft een video op Facebook gezet waarbij mensen tips krijgen hoe ze de kosten voor stroom kunnen verlagen. In het kader van de armoedebestrijding volgens het programma Werken aan Welvaart en Welzijn van Bonaire blijft het Openbaar Lichaam werken aan manieren om de bevolking te helpen minder elektriciteit te verbruiken en zo hun kosten te verlagen. Op Facebook en op de Facebookpagina van Openbaar Lichaam Bonaire is deze video te zien met tips hoe je in ieder geval daarop kunt besparen. En tot slot nog internationaal nieuws, want tientallen motorrijders zijn verkleed als piraten door Caracas gereden. En dat deden ze om te protesteren tegen de Amerikaanse president Donald Trump. Die heeft opdracht gegeven tot de inbeslagname van Venezolaanse olietankers als onderdeel van een blokkade van gesanctioneerde olieschepen die van en naar Venezuela varen. Trump zelf zei gisteren tegen pers in Amerika dat het verstandig zou zijn als Nicolás Maduro zou aftreden. Hij weet dat er steun vanuit Moskou is gegeven aan Maduro, maar volgens Trump zou het beter voor hem zijn dat hij zou aftreden. Het is natuurlijk aan hem wat hij wil doen. Ik denk dat het verstandig is als hij aftreedt. En hij voegde daaraan toe, als Maduro iets wil doen,
als hij het hard wil spelen, dan zal dat de laatste keer zijn dat hij ooit hard kan spelen, dreigende taal. Dus we houden het voor u in de gaten. De komende dagen even niet. We nemen een kerstbreak en we zijn begin volgende week weer terug. Hele fijne kerst. Tot snel. Dag.